Hey hoi, ik ben Reinoud en dit bestaat. Zoals er goed uit trouwens. Daar hast een klasse vol leerlingen die alle het Fries leren willen. Maar daar als leraar worst heel graag weten hoe het bigeliks met het Fries van deze leerlingen gaat. Hoe ontwikkelt de leerlingen op het maat van het Fries en waar kist hem nog verder bij helpen? Waar kist hem dus nog een handvat aanbieden? Als leraar worst dat weten. Want dan kun je in onderwijs beter aansluiten laten bij die leerlingen. En opdrachten op niveau onween krijgen is van leerlingen echt een stuk leuker. Ja. Je het bigeliks het Fries verstaan hield dit beter? Is het lezen nog dreig of moet het juist dreigen? Kiest die leerlingen eens als schreeuwopdrachten aan of is hij of zij er nog net ontaar? Alle je relevante vragen, daar is maar op één manier grip op krijgen kist. Grip bestaat uit verschillende instrumenten die het niveau en de groei van de leerlingen maar meer te kist. Zo is er een instrument die het laat hoe het met het begrijpend lezen gaat, of een instrument die vertelt hoe het te vast zit met de woordschat en de grammatica van de leerling in het Fries. En net te vieren de mondelinge taalvaardigheid en de schreeuwvaardigheid. En mocht het ook een broekmaatje van de methode Fries spoor 8 of serie 36, daar zitten al een heel soort evaluaties van die inbouwd. Alle instrumenten van Grip zijn digitaal beschikbaar en daardoor wordt alles automatisch van die nijsjoen en registreren. Zo kun je grip krijgen op de Friese taalontwikkeling van die leerling.